De gaswinning in Tietje Extra Deal had ervoor zorgen dat de boeien in de gemeente al meer dan 22 centimeter daald is. Dat is vierst te volle en daarom gaat de gemeente, nou ook namens het wetenschap en de provincie, in beroep zien een nieuwe omjouwingsvergunning die het Rijk al had. Deze maakt het mogelijk om nog meer gas te winnen bij Burgum. Net weer. Dat dacht ik toen. Het is namelijk schering en inslag op het stuit dat het Rijksregeer vergunningen al houdt. En nou weer. Maar we zien een beetje met de regertje in de marre. En together met de gemeente, met wethouder Tietje Wilmsma van Tietje Extra Deal en ik met het wetenschap Friesland, Remco van Maurik en wij, hebben we zeggen, we gaan toch in beroep. En dat doen we mij en waar, omdat we opkomen wollen en ik matten voor ons inwoners. De omjouwingsvergunning zou het mogelijk maken om van 180.000 kub gas dijs naar 450.000 kub te gaan. Dat is haast een vertraaie dubbeling. De gemeente, het wetenschap en de provincie willen dat het gaswinnen op deze wijze stopt. In de omkrieten van Tietje Extra Deal binnen Likwils echt wel voorbeelden te nemen van verzakkingen waar ik probeer de keuswerken, dus wettensystemen, dieken en dergelijke, problemen hebben op het stuit. Dus we maken juist zorgen om. Is het nou zo dat morgen andersom dondert? Nee, dat echt net. We hadden oren ondergroen dan in Grains. Het is echt zo dat we hier op Lietsenvelden tussen de verschillende aardlagen in zitten. Wie het in Grains ingrutte bel weer. Dus dat kiest net helemaal vergelijkje. Maar de zwaardig is denk ik wel terecht. Met name ook in dit proces. Het proces is nevens de provincie net goed gaan nota, omdat de omjouwingsvergunning, die het nou al is, vooruitrent op een eventueel nijwinningsplan wat onvregen worden had en wat verplicht is bij extra gaswinning. Had je iets doggen, maar het, zoals de minister ook zei, veilig, dan maar het proces ook zorgvuldig. En dat is op het stuit net.